Goedemorgen, broeders en zusters. Hartelijk welkom in onze christengemeente Bundemeersen. Ook namens onze gast, evangelist, die ons voorgaat vandaag, de heer Bonhoff, vind ik welkom. We hebben een stuk of vierjarige in ons midden deze week. En dat is Lucy Osten, Alexandra van Assen, Marco Bonhoff en Jardine Baan. Allen hartelijk gefeliciteerd namens de ganse gemeente en God zegen toegewenst, alle vier ook. Woensdagavond is voor Bijbelstudie bij Van Groningen. Het gaat over een vijfweekse, ik denk dat Aline dadelijk iets erover gaat vertellen wel. Al voor we de dienst gaan beginnen, gaan we een drietal liederen zingen. En het eerste lied is 232. En vanavond is nog gebedsavond bij de heer Hebiet in Maastricht. Degene die nu het weten, ik weet de moeder te wonen, ik weet al wie het is, kan even vragen aan de joden van Peter Baan, die zal wel de weg wijzen. Dus bij Hebiet in Maastricht om 8:00. Ja, die heb ik ook op staan. 2, 3. Oh nee, die moest er. Ja, is goed, jongen. 388. Ja. 388.
Ja, jongen, joh. Je hebt nog een hand met mij, hè. Ja, 234, het laatste lied.
Goedemorgen allemaal. Met name voor de gemeenteleden heb ik even nog iets te vertellen over aanstaande woensdagavond. Of eigenlijk over de 5 avonden die we met name in september en oktober willen organiseren. En dat zal zijn eigenlijk in plaats van de bijbelstudieavonden, dus dat is iedere woensdagavond. En eigenlijk zijn deze avonden worden geleid door Alex van Nes, is evangelist in België. Hij is ook een poosje terug hier zo in de koel, heeft hij een avond georganiseerd. En wat hij komt doen is eigenlijk heel basaal een aantal dingen uitleggen. En deze avonden zijn dus ook met name bedoeld om mensen die al een beetje wel wat belangstelling hebben voor het christelijk geloof. Wel eens wat meer willen weten van wie is nou Jezus, wat is de Bijbel. Dat wordt in die 5 avonden wordt dat uitgelegd, met elkaar over gesproken. En nou is het natuurlijk niet de bedoeling dat wij geen bijbelstudieavond meer hebben, dus iedereen is welkom. Een poosje terug hebben we al wat flyertjes uitgedeeld aan de gemeenteleden, maar dat was in de vakantie, dus toen was niet iedereen. Hè? Er liggen buiten nog deze flyertjes. En die zou je dus mee kunnen nemen als je nog iemand weet waarvan je denkt van hey, misschien zou die daar ook wel interesse voor hebben. Dan kan je die meenemen en aan die persoon geven. Op dit moment zijn er al zo'n 6 tot 8 personen die zich hebben opgegeven van buitenaf. Dus daar zijn we al heel dankbaar voor. En ik wil ook echt jullie gebed vragen of de Heere God deze avond wil zegenen. En ja, dat we hopen natuurlijk dat er dadelijk ook weer feest in de hemel is als de weer meer mensen ook Jezus mogen leren kennen door deze avonden. Dus we mogen het in zijn hand leggen en we zien uit naar wat God gaat doen. Als er nog vragen over zijn, dan kan je me straks bij de koffie even aanspreken. Broeders en zusters, ik ga het mooiste stuk, maar ook het lastigste, althans voor mij, eens even voorlezen uit het dagboek. Het gaat over Abraham, over het offer, wat God hem vraagt. God zal voorzien. En Abraham zeide, God zal zichzelf voorzien van een lam, ten brandoffer, mijn zoon. Het is een aangrijpend verhaal. We zien Abraham met zijn zoon op weg naar de plaats waar hij zijn zoon moet offeren. De Heer heeft hem opdracht gegeven om zijn enige zoon aan hem te offeren. Hij kan dat niet begrijpen, maar hij gehoorzaamde. Hij gaat op reis en als zijn zoon hem vraagt waar het offerlam is, antwoordt Abraham kort en bondig, de Heer zal voorzien. Op dat moment was hij bereid om te willen van de Heer alles prijs te geven. En toch gelooft hij dat de Heer zal voorzien. Dit lijkt een tegenstrijdigheid, maar dat is het niet. Beide overwegingen zijn aan waar belangrijk. De Heer vraagt alles van ons. Ons kostbaarste en dierbaarste bezit moeten we hem willen offeren. En de Heer voorziet ons ook van zijn Want de Heer voorziet ons ook van zijn kostbaarste bezit, zijn enige zoon op het altaar van Golgotha. Abraham wist toch niets van het kruis en van de zoon van God. Maar van Abraham kunnen we leren hoe we ons volkomen aan God moeten wijden. En we zien bij hem wat volhardend Gods vertrouwen is. De Heer zal voorzien. Al kan ik door mijn tranen niets meer zien, God zal voorzien. Heren, dank u wel dat u in mijn leven al zo vaak voorzien hebt. Dank u wel dat ik op u kan vertrouwen voor alles wat ik nodig heb. Dank u bovenal dat u uw zoon gegeven hebt om mijn zonder schuld op zich te nemen. Amen. De Heren zal voorzien. Ja mensen, toen ik het toch vanmorgen las, ja, dan moest ik even heel rustig stil gaan nadenken. We hebben al zoveel op onze weg gehad. Ik en de vrouw.
op die 53 jaar dat we samen zijn. Maar we hebben er toch altijd een plaats kunnen geven. Maar dat vind ik een vraag. Als je je zoon moet offeren, of een dochter moet offeren. Mensen, ik spreek eerlijk, ik zou het niet kunnen. Echt niet. Ik weet niet hoe jullie erover denken of overstaan, maar dat was voor mij toch een vraag. Ja, hoe ik er nu over denk, ik kon het niet. Je kunt toch, we zijn al overhoop als kinderen ernstig ziek zijn of ongeneeslijk ziek zijn. We zijn al heel vaak als iemand een dierbare moeten loslaten, overlijdt. Spreek je nog niet van dood hem zelf. Misschien zie ik dat beeld verkeerd, maar nogmaals, ik kon het niet. Dat zijn toch aannoemelijke vragen voor een geloofmens. Misschien dat iemand hier in de zaal ziet wel zou kunnen, maar ik niet, mensen. Daarom, ik bid wel ieder morgen en ieder avond voor vele dingen wat ons beiden op de weg staan met kinderen. Maar daar vinden we een weg in. Daar leidt ons de Heer wel in. De heer Bonhoff zal eens u voorgaan in de samenkomst. Goedemorgen. Ik ben blij dat ik weer bij jullie mag zijn. We kijken uit naar een hele goede dienst met elkaar. En voordat we verder gaan met de dienst, hebben we ook een moment van stilte. En op dat moment kan jij ook bidden tot de Heere God of Hij ook aanwezig wil zijn en ook deze dienst wil zegenen. We willen ook belijden dat onze hulp is in de naam van de Heere die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Die eeuwig leeft en trouw houdt en nooit loslaat het werk van zijn handen. Amen. En namens die God mag ik u en jou groeten. Genade en vrede zij u, van God onze Vader, van de Heere Jezus Christus, door de Heilige Geest. Amen. Thema is van deze dienst is de Heer Jezus volgen. En dat past dan ook bij het thema in zijn voetspoor. En vandaag gaat het over de Heer Jezus volgen door de storm heen. De discipelen zijn bij de Heer Jezus aan boord van het schip. En daar komen ze in de storm terecht. En daarom zingen we ook dit lied, Psalm 93, vers 1, 2 en 3. Waarin zo heerlijk naar voren komt dat ook God regeert. En God ook machtiger is dan alle krachten in de natuur. Dat is lied 23 in het boekje.
We willen nu met elkaar lezen in een moment van verootmoediging. En dan lezen we de 10 leefregels. Dat zijn een soort eigentijdse vertaling van de 10 geboden uit Exodus 20. En ik lees ze u voor. Allereerst, houd voor alles van mij, zegt God. Niets of niemand van deze wereld die ik geschapen heb, mag bij jou op de eerste plaats staan. Erken mij als de enige God, door mij meer toegewijd te zijn dan wie of wat ook in jouw leven. Tweede plaats, maak geen voorstellingen van mij buiten Christus om. Wie ik ben en wat ik wil, laat hij zien door zijn woorden en daden. Volg Christus na als de enige en betrouwbare weg naar mij, de Vader. Misbruik Gods naam niet als krachtterm. Zeg ook niet dat ik iets wil, terwijl alleen jij dat wilt. Geef mij de eer die mij toekomt, door gericht op mij te leven en uit te komen voor je verbondenheid met Christus. 4. Wees geen slaaf van je werk, alsof dat het belangrijkste is in jouw leven. Trek tijd uit voor je band met mij en met elkaar, voor rust en genieten, vooral op de dag die herinnert aan Christus' opstanding uit de dood. 5. Ga respectvol om met je vader en je moeder, die ik jou gegeven heb voor je welzijn. Ga hiermee door als ze falen of ook als ze ouder worden. Heb hart voor de kinderen die ik aan jou heb toevertrouwd. Respecteer hun gevoelens en behoeften, zodat ze krijgen wat ze nodig hebben om te bloeien als kinderen van mij. 6. Doe je naasten niet tekort, ook niet door wat je nalaat, want zij zijn net als jij door mij gemaakt. Heb je naasten lief, even vanzelfsprekend als je jezelf lief hebt. Wees daarom bereid hen te dienen, net als Christus die kwam om te dienen. 7. Verlaag een ander niet tot lustobject en dwing hem of haar nooit tot iets wat hij of zij niet wil. Maar waardeer de ander als een mens van mij. Houd het huwelijk hoog door elkaar trouw te blijven en je vol liefde voor elkaar in te zetten. Laat op deze manier merken dat Christus geest in je woont. 8. Laat je niet leiden door hebzucht. Besef dat alles wat je hebt, je van mij hebt gekregen. Ga daarom zorgvuldig om met mijn schepping. Wees vrijgevig tegenover mij, mijn mensen, en behandel hen verder, zoals jij door hen behandeld wil worden. Wees betrouwbaar in je spreken, zodat iedereen op je aan kan. Wees uit op de waarheid. Houd je niet bezig met kwaad spreken, maar kom op voor de goede naam van de ander, zoals ook Christus in jouw voordeel pleit. 10. Wees tevreden met wat je hebt en wie je bent, want dat heb ik je gegeven. Geen andere wat ik hen gegeven heb. Houd je met hart en ziel aan mijn geboden en wees een echte volgeling van Christus. Zo wil ik je in vrijheid laten leven, verbonden met mij. Dan gaan we nu weer opnieuw zingen. Ik heb net gezegd inderdaad dat het thema is de Heer Jezus volgen door de storm. En die storm wordt soms ook wel figuurlijk verstaan. Dan staat de storm voor alle beproevingen, alle moeilijke momenten, vervolgingen waar we doorheen moeten. En David die wist daar ook van in zijn leven. En daarom zingen we met elkaar op Psalm 42 vers 4 en vers 5. Waarin ook David ook zeg maar, de beproevingen weerspiegelt, benoemd als golven en als storm in zijn leven. Oh, het is lied 7 in de bundel. Even een aanvulling.
Ja, ik had ze opgegeven uit mijn Bijbel en daar staan er dan weer meer versen in. Maar ik had niet gerealiseerd dat in deze bundel er maar een paar stonden. Maar u pikte dat goed op. Laten we samen nu vragen of de Heer ook aanwezig wil zijn. We gaan met elkaar bidden. Heer onze God, Vader in de hemel. We willen uw naam hartelijk dankzeggen dat we als gemeente ook deze zondag bij elkaar mogen zijn. Op deze dag. De dag waar we denken dat de Heer Jezus uit de dood is opgestaan. Deze heerlijke dag van bevrijding, van overwinning. En Heer, dat mogen we samen vieren. Daar danken we u voor. En als we met elkaar denken ook wat de Heer Jezus voor ons gedaan heeft. Dat hij de weg wilde gaan van de hemel naar deze aarde. Hij liet zijn rijkdom achter. Hij vernederde zichzelf. Heer, u gaf uw leven, u liet uw geestelen bespotten, vervloeken, ja zelfs naakt aan het kruis hangen, uit liefde voor ons. Maar Heer Jezus weet ook dat u uit de dood bent opgestaan en dat u eeuwig leeft en dat u voor ons bidt aan de rechterhand van de Vader. En daarom willen we samenkomen om uw grote naam te danken voor zoveel liefde, voor zoveel genade van uw kant. Heer, daarom prijs uw grote naam. Daarom willen we u eren, u dienen. Zijn we hier om onze levens aan u toe te wijden. Maar we danken ook, Heer, dat we ook naar u mogen luisteren. Dat we zo ook de schrift mogen opendoen. Dat we uw woorden mogen horen. Dat we mogen lezen over u uit de evangelie, Heer Jezus. Wat bent u dan goed voor ons? En als we de Bijbel openen, kunnen we de woorden lezen. Maar dan bidden we dat u komt met uw Heilige Geest. En die woorden heel diep in ons hart brengt. En daar ook geloof geeft. Vertrouwen op u. Dan kan het zijn dat wij hier zijn en dat we u niet kennen. Misschien zijn we wel voor het eerst van ons leven in de kerk. En misschien weten we helemaal niet zo goed waar het over gaat. Dan bidden wij, Heere, dat we iets zullen begrijpen van uw liefde. En van uw genade. Dat we dat mogen ervaren. En dat we het verlangen mogen krijgen om u te leren kennen. Om u te volgen. Het kan ook dat we ons hele leven misschien al in de kerk zijn. Dat misschien voor ons meer gewoonte is. Of dat we vinden dat het moet, maar ons hart eigenlijk nog gesloten is voor u. Dan bidden wij, Heere, opent u ons hart. Door de kracht van uw Heilige Geest. We bidden ook, Heere, voor onze broeders en zusters die u mogen kennen. Die misschien al heel lang met u mogen leven. Dan bidden wij, Heere, wilt u dan geven dat we u weer opnieuw mogen ontmoeten. Dat het geloof weer nieuw, levendig en fris mag zijn. Dat we uw stem zullen verstaan. Speciaal voor mensen onder ons die het moeilijk hebben. Bidden wij, Heere, mag ook dit schriftgedeelte, ook deze dienst ons vertroosten. Wilt u tot ons spreken, Heere, dat u onze God bent. En dat u bij ons bent, ook al moeten we zeggen dat ons leven moeilijk is. Ook al moeten we zeggen dat we zulke andere verwachtingen hadden van ons leven als we misschien middenin zitten. Het kan zelfs zijn dat we ervaren dat u er niet bij bent, dat we dat denken. Maar Heere, wilt u ons dan vertroosten, ons kracht geven en ons onderwijs geven? Dat u erbij bent en dat u ons leven draagt, zelfs als we dat niet voelen, als we dat niet ervaren. Wilt u zich zo voor ons ontfermen? Wilt u deze dienst zegenen? Wilt u speciaal ook voor de kinderen? Heere, wilt u bij hen zijn? En mag het voor hen ook een mooie dienst zijn? Een goede dienst? Mogen ze ook begrijpen waar het over gaat? Maar geef hen ook het geloof. Heere, mogen ze al heel jong met u leren leven. Met u leren wandelen. Zo vragen, Heere, wilt u de leiding nemen in deze dienst? Wilt u ons helpen in het spreken, in het luisteren, in het zingen, in alles wat we doen? We bidden, Heere, dat het niet op ons gaat, maar dat uw naam mag worden verheerlijkt. Dat u, Heer Jezus, centraal staat. Daar bidden we om. Wilt u dat geven? We willen ook bidden of u onze zonden wil vergeven. Want juist als we het evangelie lezen, dan begrijpen wij dat wij in eigen kracht niets kunnen. Dat wij in onszelf zondig zijn en verloren zijn. En dat we ook als we u kennen, elke dag van uw genade moeten leven. Heere, helpt u ons en leidt u ons. Dat bidden wij in de naam van de Heere Jezus. Amen.
gaan we eerst met elkaar nu de schrift lezen. En als het goed is, zou Bertie naar voren komen om voor ons te lezen. En we lezen Matteüs, het evangelie van Matteüs uit hoofdstuk 8. Dan lezen we vers 5 tot en met 27. Ik heb het nog niet voor u opgezocht. Sorry. Matteüs 8, vers 5 tot 27. De hoofdman van Capernaum. Toen Jezus Capernaum binnengegaan was, kwam er een hoofdman over 100 naar hem toe, die hem smeekte: Heere, mijn knecht ligt verlamd thuis en leidt hevige pijn. En Jezus zei tegen hem: Ik zal komen en hem genezen. De hoofdman antwoordde en zei: Heere, ik ben het niet waard dat u onder mijn dak komt, maar spreek slechts één woord en mijn knecht zal genezen zijn. Want ook ik ben een mens onder het gezag van anderen en heb zelf soldaten onder mij. Ik zeg tegen de een: ga, en hij gaat. En tegen de ander: kom, en hij komt. En tegen mijn slaaf: doe dat, en hij doet dat. Toen Jezus dit hoorde, verwonderde hij zich en zei tegen hen die hem volgden: voorwaar, ik zeg u, ik heb zelfs in Israël zo'n groot geloof niet gevonden. Maar ik zeg u dat er velen zullen komen van oost en west, en zij zullen aan tafel gaan met Abraham, Isaac en Jacob in het koninkrijk der hemelen. En de kinderen van het koninkrijk zullen buitengeworpen worden in de buitenste duisternis. Daar zal gejammer zijn en tandengeknars. En Jezus zei tegen de hoofdman: ga heen, en het zal u gaan zoals u geloofd hebt. En zijn knecht is gezond geworden op datzelfde moment. De schoonmoeder van Petrus. En Jezus kwam in het huis van Petrus en zag zijn schoonmoeder met koorts op bed liggen. En hij raakte haar hand aan en de koorts verliet haar. En zij stond op en diende hen. Toen het nu avond geworden was, brachten zij velen die door demonen bezeten waren bij hem. En hij dreef de boze geesten uit met één enkel woord. En hij genas allen die er slecht aan toe waren, zodat vervuld werd wat gesproken was door de profeet Jesaja, toen hij zei: hij heeft onze zwakheden op zich genomen en onze ziekten gedragen. Het volgen van Jezus. Toen Jezus een grote menigte om zich heen zag, gaf hij bevel naar de overkant te varen. En er kwam een schriftgeleerde naar hem toe en zei tegen hem: Meester, ik zal u volgen waar u ook heen gaat. En Jezus zei tegen hem: de vossen hebben holen en de vogels in de lucht nesten, maar de Zoon des Mensen heeft niets waarop hij het hoofd kan neerleggen. Een ander uit zijn discipelen zei tegen hem: Heere, sta mij toe dat ik eerst wegga en mijn vader begraaf. Maar Jezus zei tegen hem: volg mij en laat de doden hun doden begraven. De storm gestild. En toen hij aan boord van het schip gegaan was, volgden zijn discipelen hem. En zie, er ontstond een grote onstuimigheid in de zee, zodat het schip door de golven bedekt werd. Maar hij sliep. En zijn discipelen kwamen bij hem, wekten hem en zeiden: Heere, red ons, wij vergaan. En hij zei tegen hen: waarom bent u angstig, kleingelovigen? Toen stond hij op en bestrafte de winden aan de zee, en er kwam een grote stilte. De mensen verwonderden zich en zeiden: wat voor iemand is dit, dat zelfs de winden aan de zee hem gehoorzaam zijn? Dank u wel voor het voorlezen van het Bijbelgedeelte. Mogen de kinderen naar voren komen? We hebben nu het kindermoment. Kijk eens, daar komen ze al aan. We gaan altijd even staan. Kom ik ook maar even beneden staan, dan sta ik zo hoog voor jullie. Beetje bang. Ik heb een vraag aan jullie. Wie van jullie heeft wel eens gevaren? Jij was gevaren op een grote boot of op een kleine boot? Allebei. En wat vond je het spannendst? Allebei even spannend. En was er ook harde wind toen je aan het varen was? Ging de boot ook een beetje op en neer? Wie heeft dat wel eens meegemaakt? Dat je op een boot was en dat er toch best wel een beetje golven waren? Oeh, spannend. Jij?
Nou, het Bijbelverhaal, waar we het over gaan hebben met de grote mensen ook hier, gaat over dat de Heer Jezus ook op een boot is. De Heer Jezus gaat met zijn discipelen, dat zijn zijn vrienden, gaat hij varen. En als hij midden op dat meer is, komt er opeens een storm. Weet jij wat een storm is? Nee. Dan gaat het heel hard waaien. Heb je wel eens op de fiets gezeten met een storm? Of gelopen door de storm heen? Nou, want een paar weken geleden in de zomer hadden we nog een hele grote storm, hè? Hier ook in Limburg? Bij ons wel. Het waaide heel hard. Dat de Heer Jezus ook. En het ging zo hard waaien dat die boot op die golven bijna op zijn kop ging. Oeh, dat was spannend, hè? Ja. En was de Heer Jezus bang? Denken jullie? De Heer Jezus niet. Maar waren de vrienden van de Heer Jezus bang? Ja, die waren wel bang. Zijn jullie ook wel eens bang? Ja. En wat doen jullie als jullie bang zijn? Dat jij wat te zeggen, of niet? Dan ga je naar je ouders toe. Dat is een hele goeie. En wat zou je nog meer kunnen doen? Je ouders is natuurlijk heel goed om daarheen te gaan. Wat kan je nog meer doen als je bang bent? Dan zou je kunnen gaan. Misschien wel bidden. Ja, je weet het. Bidden. Dat is wat ik zocht. Ja, je weet. Je kan bidden. En dat doen de discipelen ook. Dus als zij daar eens op dat schip zijn en dat begint te stormen, dan zegt de Heer Jezus: Heer Jezus, jullie moeten ons redden, want wij verzinken bijna. Die boot gaat bijna op zijn kop en dan vallen we in het water. En dan verdrinken we bijna. Heren, u moet ons helpen. En de Heer Jezus, die wordt dan wakker, want hij sliep. En dan zegt hij tegen zijn vrienden: waarom hebben jullie niet meer wat meer vertrouwen op mij? Waarom geloof je niet wat meer? En dan zegt de Heer Jezus tegen de wind: je moet ophouden. En dan gebeurt er een wonder, want dat kunnen wij mensen niet. Hè? Wij kunnen niet de wind laten stoppen. Maar de Heer Jezus kan het wel. En hij zegt tegen de wind: stop wind, klaar. En dan is de wind klaar. En wat kunnen wij daarvan leren? Zal ik er vast verklappen voor de grote mensen? Dan weten ze het al. Nou, ik ga het toch maar vast verklappen. Dan kunnen we van leren, als wij ook bang zijn of het moeilijk hebben, dat we erop mogen vertrouwen dat de Heere God erbij is. En dat Hij sterker is als onze angst. De Heer is veel groter dan dat wij bang zijn. Dank jullie wel. Gaan jullie weer zitten of ga je naar het kinderwerk? Ga je dat doen? Voordat we dan verder gaan met de verkondiging, met de preek zelf, gaan we nog zingen lied 233, Machtig Geheer, Grote Verlosser. Ik zou bijna zeggen, speciaal voor broeder Vonken, die wilde maar graag laten zingen. Nu komt hij echt. De collective heet ik. Ik word herinnerd, en dat is een hele terecht opmerking, dat dit het lied is voor de collecte. En er gaan twee collectors, gaan twee zakjes rond. En de eerste zakje is voor deze gemeente, voor de christelijke gemeente. En de tweede zakje is voor het jeugdwerk. Dus tijdens het voorspel gaan er zakjes rond. Mag u ook uw gaven vrijwillig geven aan God en aan de kerk. En daarna zingen we met elkaar dan het lied 233.
Samen met mijn vrouw zijn wij een aantal jaren geleden naar Sri Lanka geweest. We hebben daar een prachtig dochtertje geadopteerd. En misschien herinnert u zich wel dat ik hier ook in april was met mijn gezin en mijn kinderen. En toen wij daar waren in Sri Lanka tijdens het adoptieproces, toen konden we ook alle gevolgen zien van het tsunami. Ik weet niet of dat een herinnert, dat is alweer 10 jaar geleden. En nu weet ik zelf ook wel dat soms stormen in deze wereld elkaar, of rampen, zich elkaar in hoog tempo opvolgen. Dat je soms, als er iets herinnering is, denk je, oh ja, dat was ook weer gebeurd. Maar die ramp in Sri Lanka, dat was een ramp van ongekende orde. Jaren later kon je de gevolgen nog zien. Bomen werden opgetild, treinen werden opgetild, huizen werden opgetild. De zee en de wind, die namen gewoon letterlijk alles mee. En ik sprak daar ook met mensen die zeiden tegen mij van, zoiets hebben wij nog nooit meegemaakt. Want toen die tsunami kwam, toen trok die zee zich in eerste instantie helemaal terug, de diepte zee in. En sommige kinderen dachten, nou dan kunnen we daar mooi spelen op dat vrijgevallen land. Anderen hadden al ideeën over groentetuinen enzovoort. Tot ze zeiden, en toen kwam die zee met een enorme kracht terug. We wisten niet wat ons overkwam. Als je dat een beetje op je in laat werken, dan realiseer je dat de krachten van de natuur zo ontzettend sterk kunnen zijn. En dat je als mens dan je maar heel klein voelt en ook heel bang voelt. Misschien kent u dat wel. En ik stel me ook zoiets voor dat de discipelen, de leerlingen van de Heer Jezus, ook zoiets moeten hebben ervaren. Zij waren echt wel stoere zeelui. Het waren vissers van beroep. Ze zaten elke dag zaten ze op het water. Ze wisten heus wat een storm was. Maar dit hadden ze nooit meegemaakt. En ze schreeuwden, Heer Jezus, red ons, want wij vergaan. Dan zegt de Heer Jezus, waarom zijn die bang? Klein gelovigen. Misschien vraagt ze ook wel af, waarom zegt de Heer Jezus dat? Want het is toch nog heel normaal dat je als mens bang bent als je oog in oog staat met de krachten van de natuur. Daar kan je niet tegenop. Het thema van deze dienst is het volgen van de Heer Jezus dwars door de storm heen. En ik heb het even in 2 punten verdeeld. Al in het begin staan we stil. Gaat het over dat de reis, het volgen van Jezus, niet altijd makkelijk is. Je zou kunnen zeggen in de metafoor, geen kalme reis. En we zien in het tweede gedeelte van de preek dat we wel behouden aankomen. Dus die 2 dingen. De Heer Jezus volgt door de storm. De reis is niet altijd kalm, niet altijd makkelijk. Maar als we Jezus volgen, dan komen we wel aan. Zuster Betty heeft voor ons wat meer gelezen van hoofdstuk 8. Dat heb ik ook expres gedaan, omdat dit verhaal ook in een context staat. We zien de Heer Jezus de hele dag mensen genezen. Vanaf vers 14. Schoonmoeder van Petrus wordt genezen, maar ook vele mensen worden die bezeten waren, die werden bevrijd. Boze geesten werden met een woord uitgedreven. Zieke mensen werden genezen. De Heer Jezus, hij is de hele dag druk geweest en hij is God. Hij is ook echt mens. Dus Jezus, die was ook gewoon moe. En die zegt tegen zijn vrienden, tegen zijn leerlingen, laat ze maar naar de overkant varen. Hij had zijn rust nodig. En precies op het moment dat de Heer Jezus dus aan boord van het schip gaat, komt er nog een schriftgeleerde naar hem toe. En die zegt tegen de Heer Jezus, meester, ik wil u volgen, waar u ook heen gaat. Ik weet niet hoe jullie dat ervaren hier in Limburg, als er iemand uit Limburg, uit Maastricht, naar jullie toe komt en die zegt tegen jullie, zegt van, ik wil samen met jullie de Heer Jezus volgen. Nou, ik ben dan altijd heel blij en ik zeg, kom erbij en laten we samen de Bijbel gaan lezen en kom naar de dienst, kom naar de Bijbelstudie en zullen we een afspraak maken en hè, zo heet je iemand van harte welkom en wil je daar graag je tijd in investeren om iemand te helpen de Heer Jezus te leren kennen. Maar de Heer Jezus zegt hier heel wat anders. Hij zegt hier niet tegen die man, nou blij dat je erbij bent. Ja, natuurlijk zal hij dat wel gedacht hebben. De Heer Jezus kent mensen veel beter dan wij mensen kennen. En hij gaat er iets dieper op in. En hij zegt tegen die man iets heel bijzonders.
Hij zegt, de vossen, die hebben holen. De vogels hebben nesten. Maar de mensenzoon heeft helemaal niets waar hij zijn hoofd kan neerleggen. Met andere woorden, zelfs als je kijkt naar de vogels, zij hebben een nest. De vossen hebben holen, maar ik heb geen eigen huis. Wat hij daarmee wil zeggen, als je mij wilt volgen. Als je mijn voetspoor wil gaan, thema, ja thema. Dan kan dat wel betekenen dat je iemand volgt die ook geen huis had. Met andere woorden, de Heer Jezus die hier verkondigt hier geen welvaartsevangelie. En die geluiden hoor ik in Utrecht wel regelmatig. Je hoort ze ook in andere culturen. Als je de Heer Jezus volgt, als je tiende geeft aan God, dan krijg je allerlei materiële zegeningen. En dan wordt het volgen van de Heer Jezus gekoppeld aan voorspoed op deze wereld. Ik vind het zelf een hele ongelukkige koppeling. En dat vind ik ook terug in dit gedeelte als Jezus zegt van, je bent welkom om mij te volgen. Dan zegt hij het ook tot ons. Maar dan zegt hij wel, dat betekent ook dat je mij zult volgen. En ik heb geen eigen huis. Heer, jij zegt, ik heb mijn kruis op mij genomen. En als je mij wilt volgen, dan zal je ook je kruis op je moeten nemen. Dan zul je ook wat moeten accepteren. De Heer Jezus volgen kost wat. En ik denk dat hier ook heel veel aantal broeders en zusters bij ons zijn die letterlijk weten wat het je kan kosten als je de Heer Jezus volgt. Ik heb in Utrecht veel mensen bij een kerk uit het Midden-Oosten. En voor sommige mensen kost het heel veel. Sommige mensen hebben moeten vluchten vanwege hun geloof in de Heer Jezus. Sommige mensen in het AZC worden met de nek aangekeken, omdat ze christen zijn geworden. Het volgen van de Heer Jezus kan ons wat kosten. En ondanks dat Jezus deze waarschuwing geeft, zien we dat de discipelen de Heer Jezus hier wel volgen. Het staat er misschien niet letterlijk, maar er staat in vers 23 wel, zijn discipelen volgden hem. Dat is natuurlijk, dat betekent dat ze letterlijk ook met Jezus aan boord van het schip gaan. Maar er zit ook hier iets in, als je de context leest, dat ze ook zeggen, de Heer Jezus, ja, u heeft dan wel geen plek waar uw hoofd neer kan leggen. Maar meester, wij willen u gewoon volgen. Soms zeggen mensen ook dat God de verkeerde mensen beloont. Die vraag heb ik ook wel eens. En misschien jij of u ook wel, dat je om je heen kijkt en dat je denkt van, nou, die persoon die volgt God niet, die doet maar wat hij zelf wil, die leeft helemaal voor zichzelf. En het lijkt hem allemaal voor de wind te gaan. Het lijkt hem allemaal perfect te gaan in zijn of haar leven. En ik wil de Heer Jezus volgen. En ik heb te maken met allerlei tegenslagen. Problemen in mijn leven. Zoals ook in dit verhaal. De Heer Jezus en de discipelen zijn nog maar net aan boord. Ze zijn nog maar net uitgevaren. Of die storm die valt op het meer. Heb ik mij uit laten leggen dat heel gebruikelijk is in die tijd. Het heeft te maken met de koude luchten die komen van de Hermon. De berg in Libanon waar dus ook sneeuw is. En de hete luchten boven de woestijn. Die dan elkaar kruisen en dan over de heuvels zo opeens op het meer kunnen vallen. Dus dat je van het ene moment een vlakke zee kan hebben. En op het andere moment opeens een storm op het meer kan hebben. En in de Bijbel is de storm vaak ook de metafoor, een beeld van beproevingen, van moeilijkheden in het leven. De storm is vaak het beeld van dingen waar wij doorheen moeten, waar we liever niet doorheen gaan. Tegenstand, beproevingen, moeilijke dingen. Misschien zijn er wel mensen bij ons die zeggen van, nou, op dit moment ga ik zelf ook door een hele moeilijke situatie heen. Ze hebben mensen te maken met een ernstige ziekte. Want het geloof wel kan beproeven. Of misschien met financiële problemen. Werkloosheid. Verdriet vanwege het overlijden van iemand. Er kunnen zoveel zorgen zijn in ons leven. Er kunnen zoveel pijnlijke momenten zijn. Waarop wij zeggen, Heere, hoe moet het nou verder in mijn leven? Ik wil u dienen. En ik wil u volgen. En als ik terugkijk in mijn leven, dan lijkt het wel of het allemaal anders loopt. Misschien heeft u wel gehad toen u tot geloof kwam, de Heer Jezus, dat u dacht van, nou leef ik altijd heel dicht bij God. Nu zal het altijd vrede, vreugde zijn in uw leven.
Ja, de Heer is daar wel, maar met de Heer zijn er de beproevingen, zijn er moeilijke situaties. En er kunnen er momenten zijn dat je zegt, Heer, help mij, want ik verga. Dat je zegt, ik red het niet meer. Heer, dit leven is te zwaar voor mij. Dan zegt u misschien van, waar komt dan die storm vandaan? Als we het heel letterlijk nemen, dan zien we in de Bijbel dat God een storm kan sturen. We denken bijvoorbeeld aan het verhaal van Jona. Onze meisjes nog in de dienst zijn. Jona, die loopt weg voor de Heer. En dan stuurt de Heer een storm om Jona weer terug te brengen op de weg waar God hem wil brengen. Er zijn ook psalmen die erover gaan. De hemel is van u, de aarde is van u. Psalm 89 gaat daarover. Maar je zou kunnen zeggen dat de duivel ook een storm kan sturen ons leven, de Satan. Denk je bijvoorbeeld aan het boek van Job, het verhaal van Job. Als de duivel Job wil beproeven. Als de duivel zegt tegen God, kijk dan maar. Ja, Job, die dient u wel. Maar vind je het gek? Het gaat hem zo voor de wind. Alles lukt in zijn leven. En dan gaat de duivel hem alles afnemen. En op het laatst zelfs zijn eigen kinderen. Als de kinderen bij elkaar zijn, dan komt er een storm. En die storm die valt op dat huis. En zijn kinderen komen om. Als het huis instort. En zo kunnen ook stormen ons leven. Kunnen door de duivel plaatsvinden. Als hij ze probeert in ons leven te brengen. Om ons bij God weg te krijgen. En God kan ook stormen gebruiken. Ja, soms komen wij ook in stormen. Doordat we verkeerde keuzes maken in ons leven. Kan ook. We kunnen dat niet altijd van een afstand invullen. Wat we wel weten. Dat lezen we ook in het verhaal van Job. Dat de Heer Jezus veel sterker is. Dat de duivel alleen kan rondgaan en briesen. En ons gevaar kan brengen. Als God het toelaat. Jezus zegt, als je mij wil volgen, dan zul je in deze wereld verdrukking hebben. Maar Jezus zegt erbij, houd moed, want ik heb de wereld overwonnen. Zo zien we dat heel veel gelovigen ook in de Bijbel door moeilijke situaties heen gaan. Psalm 42, ik had even de verkeerde versen erbij staan. Maar als u dat thuis nog naleest, dan kunt u lezen dat David zegt, al uw golven en al uw baren, dat is oud woord, zijn over mij heen gegaan. Golven, dus ook een soort ander woord, een figuurlijk beeld van beproevingen, zijn over mij heen gegaan. En Paulus, de grote zendeling van God, die zegt in een brief aan de Korinthe, zegt hij, ik heb ook een doorn in mijn vlees. Een stuk een probleem, een lijden in zijn leven. We weten niet wat het is. We weten wel dat hij gezegd heeft van God, neem het alsjeblieft weg. Hij heeft dat 3 keer gebeden. En God zei tegen Paulus, jij moet dat probleem houden. Want als jij dat probleem ervaart, dan ben jij klein en heb je mij nodig. Want als jij dat probleem niet zou hebben, dan zou jij zelf groot zijn en dan zou je mij niet meer nodig hebben. En zo kan God stormen toelaten in ons leven. Ja, we weten niet altijd waarom. Dat kunnen we zeker niet altijd invullen voor elkaar. Maar we weten wel dat we soms door de storm heen moeten. Net als de discipelen. Midden in die storm. En ze varen er wat meer. En het wordt erger. En het wordt erger. Een storm die zij nooit meegemaakt hebben. De wind en de golven. Het lijkt erop, jongens en meisjes, of die golven zo groot zijn dat het scheepje gaat kantelen. De discipelen denken, ons laatste ogenblik heeft geslagen. We gaan verdrinken. Weet je wat misschien wel het ergst was voor die discipelen, voor de vrienden van de Heer Jezus? Ze hadden het idee dat de Heer Jezus slaapt. Ze hadden het idee dat de Heer Jezus helemaal niet betrokken was op de situatie in hun leven. Ze hadden het idee dat de Heer Jezus er helemaal niet bij was. Dat hij maar gewoon sliep en zijn eigen ding liet. En dat de Heer Jezus hem maar gewoon liet tobben, te midden van de ellende daar aan boord. En soms kunnen wij dat ook hebben in ons leven. Dat we denken, weet de Heer Jezus dan niet dat ik hier doorheen moet? Ik bid wel, maar ik hoor helemaal geen antwoord. Het blijft zo stil bij de kant van God vandaan.
Juist nu heb ik bemoediging nodig. Juist nu heb ik nodig dat God ingrijpt in mijn leven. Maar het lijkt wel of hij helemaal niets doet. Het lijkt wel of hij mij helemaal niet hoort. Het lijkt wel alsof hij slaapt. Maar de Heer Jezus, dat vind ik zo mooi in het verhaal. Hij slaapt omdat hij kan slapen. Jezus is daar aan boord van het schip en als de leerlingen, de discipelen bang worden, dan wordt de Heer Jezus niet bang. Want hij weet dat hij sterker is als de wind. De Heer Jezus heeft alles onder controle, zouden we kunnen zeggen. De discipelen, zij zijn bang. Want zij denken dat de Heer Jezus niet onder controle heeft. Maar de Heer Jezus weet dat hij het wel onder controle heeft. Dat hij regeert, dat hij sterker als de wind. En zo weet de Heer Jezus ook van ons lijden af. Voor onze beproevingen. Voor alle dingen waar wij doorheen moeten. Waar wij zeggen van, Heere, waarom doet u niks in mijn leven? De Heere weet waar wij doorheen gaan. Hij kent jou. Hij kent u bij uw naam. Hij weet door welke beproevingen wij heen moeten. En hij slaapt niet omdat uw leven hem niks interesseert. Hij slaapt, misschien mag ik het zo zeggen, omdat hij weet dat alle dingen in zijn hand veilig zijn. Want hij weet dat hij u in zijn handen draagt. Ook dwars door de storm heen. Dan komen we bij het tweede gedeelte van de preek. Een behouden aankomst. Als de discipelen schreeuwen, Heere, red ons. Wij vergaan. Heer Jezus wordt wakker. De storm wordt te sterk. Wij trekken het niet meer. Wij kunnen het niet meer. Wij moeten het opgeven. Juist op dat moment doen ze het wel het enige goede. Zij tegen hun kinderen ook al. Wat kun je doen? Als je door de moeilijkheden heen gaat. Als je bang bent. De discipelen gaan de juiste weg. Ik weet niet hoe het bij u is, maar zelf ben ik ook nog wel eens geneigd om het allemaal zelf te willen oplossen. En pas in het uiterste noodgeval ga je soms pas bidden. Hoe menselijk zijn we soms? Dat we denken van, nou, we kunnen het zelf wel. Maar de discipelen konden het zelf niet meer. Ze worden op het punt gebracht dat ze wel naar hem toe moeten. En dat doen ze goed, want bij Heer Jezus, hij is de bron van het leven. Bij hem is alle antwoorden te vinden. Ze gaan de juiste weg. Heere, red ons, want wij vergaan. Weet je wat ik zo mooi vind aan dit verhaal? Is dat, als je het goed leest, dat kun je overbazen dat de storm tekeer gaat. Nou, als je op een klein scheepje bent, en dit was echt geen megaschip wat wij vandaag de dag hebben. Dat zijn gewoon relatief kleine scheepjes. En de Heer Jezus die slaapt gewoon door die storm heen. Je zou kunnen zeggen, van, daar moet je toch wakker van worden. Van het water dat overboord spoelt. Van die rukwinden aan de zeilen. Van het schip wat minstens zo heen en weer moet gaan dwars door die storm. Maar de Heer Jezus wordt daar helemaal niet wakker van. Weet je waar de Heer Jezus wel wakker van wordt? Dat vind ik zo mooi in het verhaal. Als een van zijn kinderen tot hem bidt, dan wordt Jezus wakker. Dus als de discipelen naar hem gaan en zeggen, Heere, red ons, dan wordt hij wakker. In de Bijbel staat zelfs dat God, in de psalmen staat dat God het gepiep hoort van de jonge raven. Jongens en meisjes, weten jullie wat raven zijn? Dat zijn van die grote zwarte vogels, iets groter als een kraai. Dat zijn vogels die symbool zijn voor alles wat wij lelijk vinden. Rovende dieren, donkere dieren, lelijke dieren. De gemiddelde mens houdt niet zo van kraaien en van raven. Maar God zegt zelf van deze vogels, als daar de jongen van piepen, dan hoor ik het, dan luister ik. Hoeveel te meer zal God ons dan niet horen, als wij tot hem roepen om hulp? Hij hoort ons. Dan gaat de Heer Jezus twee dingen doen. Hij gaat twee keer spreken. Heel opvallend. En wat wij vaak zouden denken, dat de Heer Jezus allereerst altijd direct onze problemen op gaat lossen. Maar de Heer Jezus kiest er eerst voor om naar zijn discipelen te gaan. En dan zegt hij tegen hen, waarom zijn jullie bang, klein gelovigen? Inderdaad, dan zou je denken van, waarom zegt de Heer Jezus nou kleingelovigen? Het is normaal dat ze bang zijn. Maar de Heer Jezus zegt dat omdat hij ze iets wilde leren. Hij wil zijn les leren.
Goed om te zien dat de Heer Jezus hier niet zegt ongelovigen. Stel je voor dat de Heer Jezus had gezegd ongelovigen, dan had je ze hadden gedacht van nou, dan horen wij er helemaal niet bij. Maar een ongelovig is wat anders dan een kleingelovige. Een ongelovig is iemand die bewust kiest om niet in de Heer Jezus te geloven. Een ongelovig is iemand die zegt, God, ik wil u niet dienen. Ik heb niks met u te maken. Ik geloof niet in u. Een ongelovige, iemand die bewust God buiten de deur zet. Maar een kleingelovige is juist iemand die wel in God wil geloven. Maar je zou kunnen zeggen, iemand die meer kijkt naar de problemen dan dat hij omhoog kijkt naar God. Een kleingelovige is iemand die denkt dat de problemen groter zijn dan wat God aan kan. Jongens en meisjes, misschien ken je het verhaal ook wel van Petrus als je op het water loopt. Zolang hij naar de Heer Jezus kijkt en op hem vertrouwt, dan gaat het goed. Op het moment dat de Petrus naar beneden gaat kijken en die loopt er op het water en hij ziet opeens die golf en hij denkt, dit kan helemaal niet. Dan zakt hij door de golven heen. Dat is een kleingelovige. Dus iemand die dus op de omstandigheden kijkt en vergeet te vertrouwen op de Heer Jezus. Dus de Heer Jezus wil hen leren. En zo wil de Heer Jezus ook ons leren vandaag. Als wij zeggen van de stormen zijn te groot in mijn leven. Mijn problemen zijn groter als wat God aan kan. Dan zegt de Heer Jezus tegen ons. Jullie moeten leren vertrouwen op mij. Ook al voel je even niks van binnen. Ook al lijkt het dat de hemel zwijgt. Dan moet je leren vertrouwen op de belofte van God. Want wat zegt de Heer Jezus in de Bijbel? Hij zegt, ik ben met jullie alle dagen tot aan het einde van de wereld. Op die beloftes van God, daar moeten we op leren vertrouwen. Daar moeten we op leren leven. Niet op ons gevoel van, voel ik wel wat van binnen? Voel ik wel dat Jezus van me houdt? Voel ik dat wel? Of op onze eigen prestaties. Daar ben ik dan weer meer van. Dat je het zelf wilt doen. Dat je denkt dat je zelf wel kan geloven. Dat je zelf wel evangelist kan zijn enzovoort. En dan wil de Heer ons leren. Dat we elke dag uit zijn hand moeten leven. Dat we elke dag op hem moeten vertrouwen. Dat hij het doet in ons leven. En dat we niet zelf hoeven te doen. Dat we niet zelf oplossingen hoeven te bedenken. Maar dat we achter hem aan mogen komen. Zijn voetstappen mogen drukken. Hem mogen volgen. Hem mogen vertrouwen. Als de Heer Jezus die les geleerd heeft, dan gaat hij tot de zee spreken. En staat zo prachtig, hij stond op. En hij bestrafte de winden en de zee. En het was opeens stil. Die storm in één moment verdwenen. Ja, dat kan God ook doen in ons leven. God is machtig. Als hij spreekt, dan kunnen de problemen zo verdwenen zijn. Dingen waar wij huizenhoog tegenop kijken. Of we denken, daar komen we nooit erheen. Er komt nooit een oplossing voor. Ik raak er nooit aan gewend. Als Jezus spreekt, dan kunnen onze problemen zo verdwenen zijn. Maar we moeten ook eerlijk zijn. Vandaag. Het is niet altijd zo dat God altijd onze problemen oplost als wij erom bidden. Ja, hij hoort onze gebeden. En hij verhoort onze gebeden. Maar soms op een hele andere manier als wij denken. Het is niet altijd zo dat we ziek zijn en we bidden dat God ons direct geneest. Ja, ik geloof dat God kan genezen. En hij geneest ook vandaag de dag. Maar we moeten ook eerlijk zijn. Dat ziekte ook hoort bij deze gebroken wereld. En soms veel meer dat God de omstandigheden verandert. Verandert hij ons hart? Ik heb ooit één keer een Chinese christen horen zeggen. Hij zegt, in die tijd van de hevige vervolgingen in China, toen alle christenen vervolgd werden, de gevangenis werden gegooid. Ze hebben als kerk, we hebben nooit gebeden of God die vervolging wil stoppen. We hebben alleen gebeden aan God. Of God ons de kracht wil geven. Of God ons wil veranderen door de beproevingen heen. En ik denk, nou, dat is een gebed. Ik weet niet of ik zou durven bidden, als ik daarin zit. Maar ik denk dat het daarom gaat in ons leven. Dat als God die beproevingen toelaat in ons leven, dat ze ons niet tot wanhoop brengen, tot angst, tot klein geloof. Maar dat ze ons gaan brengen tot meer en meer kennen van de Heer Jezus. Tot een dieper vertrouwen op hem.
En op hem alleen. Daar gaat het om. Dat we net als die mensen vers 27 zeggen, wat is dit voor iemand? Dat zelfs de wind en de zee hem gehoorzaam zijn. Dat we zoiets zien van de heerlijkheid. En de macht van God. Dat hoeft, en lieve gemeente, dat hoeft echt niet eens doordat God de omstandigheden in uw leven verandert. We kunnen de heerlijkheid van God zien. Juist te midden van de storm. Ook al gaat die wind nog tekeer. Dan kunnen we nog de kracht van God ervaren. De heerlijkheid van hem. Wat is dit voor iemand? Dat zelfs de zee en de wind hem gehoorzaam zijn. Misschien heeft u wel een vraag dat u zegt van, nou als je niet bang mag zijn. Maar de Heer Jezus was toch zelf ook bang? Als je de Bijbel leest, is er één moment dat de Heer Jezus echt heel erg bang was. En dan gaan we naar de Hof van Gethsemane. Als de Heer Jezus vlak voor zijn lijden staat, dan zien we dat de Heer zo gekweld wordt door het lijden dat hem wacht. Dat hij begint te zweten. Als druppels bloed staat in de Bijbel. Nou, dat is een heftige vorm van zweten. De Heer Jezus is bang tot de dood toe. Voor het lijden wat hem wachtte. En waarom was de Heer Jezus daar bang voor? De Heer Jezus was misschien niet eens zozeer bang voor de lichamelijke pijn. Maar hij was bang voor het moment dat hij door God verlaten zou zijn aan het kruis. En ik denk, lieve mensen, als wij ergens bang voor zouden moeten zijn in ons leven, dan is het wel voor dit. Dat we ooit zonder God in dit leven zouden moeten leven. Misschien nu in dit leven zonder God. En straks misschien, als Jezus terugkomt, of als we sterven. En als we niet in hem geloven, dan zijn we eeuwig zonder God. En als we dus ergens bang voor zouden moeten zijn, dan is het wel daarvoor. We hoeven niet bang te zijn als we Jezus volgen in de storm. Want hij is bij mij. Hij is bij u. Hij is bij jou. Hij houdt jou vast. Want misschien zijn er wel mensen vandaag die zeggen, ik sta nog aan de kant. De Heer Jezus zegt, volg mij. Kom maar aan boord. Misschien zegt u wel, nou, als ik dan met de Heer Jezus door die storm heen moet gaan, dan blijf ik liever aan de kant staan. Dan zwaai ik die boot wel uit, zo van vertrekken jullie maar. Ik ga dan wel zonder de Heer Jezus verder in mijn leven. Maar lieve mensen, de vraag is niet of we door die storm heen gaan. De vraag is, gaan we alleen door die storm heen? Of gaan we met de Heer Jezus door de storm heen? Een leven zonder de Heer Jezus kan soms lijken alsof het heerlijk is. Je kan doen wat je wil. Maar aan het eind sta je met lege handen. Ook zonder de Heer Jezus krijg je met lijden te maken. Krijgen wij met beproevingen te maken. Maar met de Heer Jezus dan weten we dat we gedragen zijn. Als we in hem geloven, dan mogen we weten dat we geliefd zijn. Dat we een kind van God zijn en dat er zonder hem niets kan gebeuren. Want als Jezus zegt, we gaan aan de overkant, dan komt de boot ook aan de overkant. Als Jezus tegen u zegt, we gaan, volg mij, dan komt hij ook aan met de Heer Jezus. Dan kan de duivel alles uit de kast trekken. Dan kunnen de stormen tekeer gaan. Dan kan uw leven op zijn kop gezet worden. Maar als de Heer Jezus zegt, we gaan aan de overkant, dan komen we aan de overkant. 100% zeker. Want Jezus heeft de dood overwonnen. Hij leeft voor eeuwig. Jezus belooft ook dat we in dit leven, dit tijdelijk leven, in deze wereld van gebrokenheid, allemaal door de pijn heen moeten. Mooier kunnen we niet maken. Kijk maar om je heen. Wat een ramp gebeurt er in Syrië. Wat een puinhoop daar in het Midden-Oosten, in Syrië, Irak. Mensen op de vlucht. Heeft u verhalen wel gehoord? Dat jongetje wat verdronken is. Die treinen vol met mensen. Wat een verdriet. Wat een lijden in deze wereld. Maar God belooft ook eenmaal een nieuwe wereld en een nieuwe hemel. Johannes zegt ervan in de Openbaring, ik zag een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Want de eerste hemel en de eerste aarde waren voorbij gegaan. En weet je wat zo mooi is? Er staat erachter en de zee was er niet meer. Toen ik klein was, dacht ik van nou, waarom is de zee er niet meer? De zee is toch zo mooi? Maar de zee in de Openbaring is de volkerenzee. Is de beeld van de mensen die in opstand zijn gekomen tegen God.
is de zee van de beproeving, de zee van het lijden. En God zegt, ik maak een nieuwe hemel, ik maak een nieuwe aarde. En er is geen plaats meer voor lijden, er is geen plaats meer voor beproeving. Daar zal eeuwig vreugde zijn, daar zal eeuwig geluk zijn. En de Heer Jezus zegt, mag ik bij u aan boord? Mag ik bij jou aan boord? Van jouw levensschip, dan breng ik jou veilig straks in de nieuwe hemel, in de nieuwe aarde. Maar de vraag voor ons is, hoe reageerden wij daarop? Gaan wij bij de Heer Jezus aan boord? Zeggen we, ja Heer Jezus, de vos hebben holen, de vogels hebben nesten, maar u heeft geen plek waar u uw hoofd kan neerleggen. U moest het kruis dragen en ik wil uw voetstappen drukken. Dat is zo prachtig, in zijn voetspoor gaan. Ja, dat is bij de hand gepakt worden door de Heer Jezus. Dat is gedragen worden door hem. Maar het is ook je kruis opnemen en de pijn dragen van het volgen van hem. Zijn we daartoe bereid? Jezus, hij nodigt ons uit om aan boord te komen van zijn schip. En wat is ons antwoord? Amen. We gaan met elkaar zingen. Dat is een lied wat ook gaat over een schip in de storm. Dat is lied 193 in de bundel. Ik ben een schip in de storm.